maar eens meer op dat neergelegd. Ja, hapjes maar slim op. Limited edition bij zo. Voor je opleiding gaat ontzettend snel, hè? Stand by. Ja. Bye. Range clear 12,95. Nog even doorzwaaien. Ja. Top, dankjewel.
Nou, we lachen nooit iemand uit, hè? We lachen alleen maar mensen toe, hè? Gaat die weer op? Ja hoor. Stand by. En het is kader, maar... Bijna. Ga jij schrijven? Jij komt schieten. Ja. Oké, de briefing geldt zowel voor de groot als kleinkaliber. Eerste witte plaatjes. De blauwe is als laatste. Zit, hè? Dan zoek je een krappe kamer, hè? Zit. Ja, ik zat laag, hè? Stand by.
Stand by. Wat lastig. Stand by. Deze beste. Stand by. Ja.
Wat? Ja, en ook. Ik hoor net dat we moeten wachten met afbouwen. Ja, Kijk, dat is goed. Ja. Dat is gewoon leuk. Eerst al witte plate, volgorde vrij. Blauwe plate is stopplate. Tussen het eerste schot en het laatste schot moet er maar zijn wissel hebben plaats. Dan rond en dan. oh, ja. Het is een mooi doel. Klopt niet, hè? Heb je...
Ja, oké. Dat is klaar. Ah, dat is nog niet helemaal. Hij zat mij ja, 7. Dat het niet snel. Dit doodje, dat is een rondje met een puntje erin. Klein. Ja, als ik jou maar inhaal. Ja, want ik ben hem niet. Mensen leren tijd. Gaat zo rekening houden.
Ja, mensen in Hey, klasse joh. ready. Ziekenhuis. Ja, we moeten zeg een op. Eentje. Dacht ik, of wie moet ik nog, hè? Ja. Erik, ja, dat toch? Hier, hè? Nee, ik kom nog. Nee. Kijk. Stand by. Ja, ontladen. Nee.
Stand by. Bye. Kijk je er waarschijnlijk overheen. Dus je oog, dus één oog wil door je dont kijken. Bye.
Stand by. Stand by. 3 mm lang. Streepbal, de tweebal. De polen zijn hier. Dat alleen nog. Ja, die moet goed uit. Laatste schot geschoten in. Alleen historisch leven tijdens je. Hoe ben jij hierna? Tijd 7. Nou, je bent trainer, leer je mij bewust. Dan ga je niet zelf andere dingen doen. Race clear. Hoe oud is dat niet dat doen? Ja. Weer in een moment. Alleen lood. Hoeft niet achteruit hoor.
Dan leg je anders nooit, hè? Gestoord. We hebben echt een hele snelle, tenminste voor mij doen een hele snelle tijd. Ja. Ja. Welk was dat? 7 nog wat. Ja. Ja, leuk. Ja. Ja. Nee, godverdomme, weer achter. Hi. Ik breek niks toe, ja. Oh ja. Einde van dit avontuur.